fontein. Het is mooi waar. We gaan weer heen, Cornelia. Cornelia is met Tomke en Romke op stap. Dat is nog een verrassing, Tomke. Ik weet het al. Naar het zwembad? Nee, ik weet het. Naar de waterstuin. Nee, deze stritten toch? En de breroer, dan kun je hem de verrassing zien en jaren. Ek jere? Jup. Tomke en Romke zijn zo nieuwsgierig. In bleven ze staan. Hè? Een eindje van de veert staan twee hele grote beesten. Ze hadden voorpoorten omheen en ze hadden hele protte hier van goud. Nou, en wat vind je hem ervan? Wow, leeuwen! Het binnen grote leeuwen! Het ben toch geen echte leeuwen, hoor? Nee, hè? Deze leeuwen zijn net gevaarlijk. Tomke! Sjoch! Er spuit het water in de poten van de leeuwen. Oh, ja! Ja, dit is een fontein. En die spuit het water. Eerst komt er water uit de ene poort van de leeuw en dan uit de orenpoort. Romke vlucht dadelijk onder de stralen terug. Hij wordt een beetje wierd. Romke! Joepie! Tomke, kom gauw! Was het hut ramen, want de wist net zo wierd. Ja? Ja, doe maar, Tomke. Het is mooi waar. Een beetje water is net slim. Ik kan hier op het bankje zitten. Oké. Tomke draaft onder de poorten van de leeuwen terug. Romke vlucht achter hem aan. Ja, nog een keer, Romke! Pas op! Nee, nou spuit het die orenleeuw weer. Wow. Tomke en Romke vinden de fontein prachtig. Ineen zit Tomke een grote stok. Oh, ik ben een gevaarlijke ridder, Romke. Ik zal die leeuwen verslaan. Pas op, leeuwen. Hier komt ridder Tomke aan. Tomke slaat de stok tjin de leeuw aan. Eerst bij de ene leeuw en dan bij de oren. Hé? Oren komt. Hier komt de dappere ridder weer aan. Tomke slaat met de stok nog een keer heel hutje in de leeuw. Hoppa! En dan... Inien is het stil bij de fontein. Er klettert geen wetter meer uit de poorten van de leeuwen. Hé? De fontein doet het net meer. Oh, hoe kan dat nou? Tomke, toen has de fontein stikken maken maar die stok. Net weer. Dat had ik net in. Cornelia? Cornelia, er komt geen wetter meer uit de poorten van de leeuw. Oh, dat is nuver. Ze krijgt hier die fontein het nog. Nou, ze vind ik er niet bij on. Een fontein zonder wetter, dat is net leuk. Misschien is het wetter op. Kist de fontein net meidje, Cornelia? Zit er net een kraantje aan? Ik zal er eens even zien. Maar ik had er net zo volle verstand van, hè? Cornelia rent om de leeuwen heen. Ze beschut de voorkant van de leeuwen Nee, en dan de achterkant met de lange leeuwenstutten. ik niet. Maar ze schut niet bijzonders. Nee? Nou, Binnen de poorten misschien stikken, Cornelia. Daar komt het wetter uit, ja? Ja, gewoon wij wel. Maar er is geen wetter te zien. Stomme leeuwen. het wetter spuit het uit kotsjes. Oh, misschien zitten ze dicht. Ik zal eens even zien. Cornelia klimt op het onderstek van de leeuwen omheen. Zo. Ze doet het eer voor het ene kotsje en voor het orenkotsje. En dan
begint de fontein weer te spuitjen. Cornelia schrikt, ze roegelt naar onderen. En de fontein die spuit het maar terug. Op haar snuit, op haar mooie hoed. Overal op. Ophoren, fontein! Hij doet het weer, Cornelia. Hij spuit het weer. Nou hast de fontein makken. Ik kan je toch niet in. Mast nou eens zien. Die leeuwen naar mij heel dat wierd spuiten. Er rent een man naar de fontein. Hij lakert als er de wierte Cornelia shot. Nou. Je bent aardig wierd zat te zien. Ja, Ja, sorry hè, maar de stroom moest er even aan. Maar dat inwikkelen hier. nou, dat heb ik vernomen. Mooi is dat. Nou ja, maar gelukkig is het mooi waar. Nou ja, kom Tomke en Romke. Wat het hut stond in die wetterstreel trot daar verkend. Ik ben ook nog zo weer. Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.